Het is nu bijkans voor 3:30 in de middag in Suriname. Maar als je dat ding gaat bekijken in Europa, 3:30, 3:05, 3:06, 3:07. Dus bijkans de crossbreed in Europa, nu in Nederland. Wat ik wil zeggen in feite is dat ik een ieder op de eerste plaats namens koning, de Heere Koning, Masragado, ik wens alles maar gezegend nieuwjaar toe in 2026. Dus alles maar op de eerste plaats, ik wens een gezegend nieuwjaar toe. Gezegend want taki in de gezegend, in de blessie, God blessie. Dat jari dat je geboren in een jari succes. Ik wens alle de organisatie voor Suriname ook toe een gezegend nieuwjaar toe. Ik wens alle stichtingen in Suriname ook toe een gezegend nieuwjaar. Zo ook toe op bedrijfsleven. Het me rust veel aan je orga, want wens ding een gezegend nieuwjaar toe. Om de segi, moromoni blessie. Wie nog meer? En ieder die bijdraagt voor alles aan de gezegend in Suriname, een wens ding, een gezegend nieuwjaar toe. Maar bovenal, a segi, sagado takum segi, want ataki spreekt zoveel mogelijk zegen uit je mond. We zeggen a president voor UNO in Suriname, Jennifer Helen Simons. We zeggen ook toe naar komend nieuwjaar DC. We zeggen in beleidsplan sa presenteren sa doen via een jaarrede. We blessing ook toe, we gaan a zeggen via gade ook toe sa doen de aanzien voor sa denken. En we actie ook te verwerken naar iedereen mee voor het denken de gezond en de gezegend in het nieuwe jaar dus 2026. Maar meer nog, we zijn een speciaal krachtige alasma die las van dierbare ook toe in een jaar daarvoorheen en aan een nieuw jaar dus. We zijn zo krachtig, maar straks staat er bij nu. Want ja, jij weet, de mens weet niks. Jij weet meer dan ons. Ja, nou je met grond op aan hemel. Nou je juno. Ja. Harun heeft sa. Voorzanger voor corona ben heeft sa. Maar tak tako 9. Dat awa lekker scheme. Je ziet toch? If anobe wani, anobo sakaroid. Voor me kom shen. Maar ik doe een onderwerp. Masyarakat alles wat die abwan sari in je familie, wat sari in je gezin in je ozo, troost to den juno, troost to den. Hoor den sterk. Mijn baby is ziek in de afgriep. Mijn actie gaat van hieruit. Genezen gimme. Genees me boy gimme. Want zo'n griep heeft vrienden. Hij brak af en toe, genezen gimme. Omdat is schreefie en in takje niveau toe, door een stream, zo'n wip konen Jezus, meki oefenen genezen. In broedulon, dus genees me boy gimme straks. Domine draag je op, maar met takje, dat, met brief takje me boy genezen ba. Tem go also, daar opsnapu, daar de film, uit de moro voor wan, sabi agrip to, agrip. To, a brak, a zwak. Maar een yang, minuan ganga dat ramasa do jen kapol, dat de pot infuse jen, we jen kronto water vader jen, u jen bita, anga vitamin sap. Maar Allah heeft deze eigenlijk mikon speciaal voor taki na grond tapu, sranang, koroni. 2026 moet de wajari voor succes die inwaas maar zijn met moeite voor apwansani. 2026 na wajari
Giwi president ook toe van begreep wansani. Dat ano makkelijk giu, like vrouw, voor draya patu, sa imgi omenis maniang, je draya patu, je draya alisi, je draya den supu. Maar if je mangai baka, dat je draya ja we happy dray. Mi dat de baka jare. Simon Schelens, het me Ritsveld de baka jare, kan begin tegi. Ja man. En corona de baka, ja man. Het enige wat wij vragen aan jou als president is dat je corona ook een kans geeft. Geef corona een beurt. President, Gelens, Simons, geef corona een beurt. Ja maar dit veel van je bedoelen aan een beurt. Met alle facetten kon gewoon naar intrekken. Laat die man dik bijna het systeem. Maar ja, ondernemer in corona, ja ondernemer toch. Ja, bis maar beperken uit dat corona. Kijk ook naar ons leefverbouwd bij Lukono. Daar is er niks aan de hand. Niks aan de hand. Ja toch. Maar we zijn geen voorstander. Ja, zo jaren. 18 januari. Maar dan kan ik zo lekker corona op. Nee. Corona bor ook tot het systeem. En me begin tegen alle de man van ik go live. Naf karning, nap ting. Vandaag is 3 januari. Mina Steenbok. Mi ano december, mi ano vissen, mina Steenbok. Mi ap tu ami ede. If you me rij boekie kaulo. Sorry. Mevrouw Simons, stel wan beleid zijn de doelgericht gi en nasi fusranang. Stel wan beleid gi afgewapen de macht. Mek te wa me guaro ko ama appreciëren. Na mek de man do enemy. No. In a thing, like follow we mag bout op een school toe. Want zodat die man no de zo. Tja dat komt terug June, ja president. Kara minister no abano ho. Unegi no as maskul, maar you like president, tja komt terug. Mek akawapen de mag dosi, like follow. Want afvolg nee doen nee. Zie je af en toe de mijn roof. Kiri, maar onderzoek de sambo, maar afvolg ze even distancieren de sandati. Ja toch, look out of new. Van fotobende, zo druk. Dan bouwt dat beri ben druk zo. Papatongi se sang bende de collagen, beri no ben druk zo. Samshi 3D in foto. Na lek doe bego beer bota, dit zo bego beer bota, dat misschien terug. Dat me kies zo'n soort heimwee. Maar ik lobby president, maar bepaalde zaken moet je ook anders aanpakken. Je hebt het recht om te luisteren, maar je bent niet verplicht om te handelen. Dus je lugo fasanego, aankong. Te keep ik op ook to street media. Temta street media, min af karmane, a heer gang. Waaronder Ritsveld ook te koop big up. One speciaal big up, die gewapende mag insranan skotu, MP, douane, karkong. Usuiver aning sang u abi. Yawa MP, usuiver aning, yawa skotu, usuiver aning, yawa douane, usuiver aning. A kondre we suku zuiverheid voor het draaien, voor stabiliseren het systeem. Ja toch. Ano ap recht, ano ap zin, na onzin, if we draaien kondre extra na ap gudu, dat une draaien volk. Ja toch. Maar non do een probleem ji, wat instanties ha ilu kupchi dingere. No. If mami block money, dape mi monogo. If me a block money, mi money. A de instantie mi monogo, luku dem chima, dem chino actief kong. Leki manga pam, ugo sribu bosi udo sali dem ching kong pam. Kuluku dem ching, chimon stakik ba, no am ching, nongo sundo nyang askoro. En allemaal zijn het doen als hoe ze op van dadelijk baka, a broodjes product voor sranang, ugi dem ching bombun sani.
Je die brood met pindakaas, want kadon de zoet pindakaas. A pindakaas samen gebruik in mi oso na smoothie. Tilo benja buskutu, of ilo benja sababrede, of ilo benja sang, na smooth, en een drempel. Want kadon de zoet pindakaas. Wipi pindakaas, en mekaas ranang. A pindakaas dat in brede aan voeten de mijn stamping. Então, o gebruik smoothie pindakaas que dem brede, sa dem ching in jas skoro, sa wegi alati via een project. Twee, dem ching af nya pindakaas CD, pot kaas, lekkere kaas. Is dat zij had me soms? Soms tem lukus ranang, de instanties sa moet assistir, e dulek de pina. Je dulek we pina. Ku bombo sutu alama aben favoriet systeem. Maar ik voel dat oké. Fab dem chin de wees is. Dus doe ministra spang. Druk. Pagara estafette. Justitie, minister, elet bombel, manorat. Zij de mekwi uno denk de oudjes dat pa is Asiana. Of tak oké. Aya dis uno soort bombel er. Kugo gedenk denk. Me kom ik de abinyan voor wins formulanga. De staat une dinsrana. U gridu abijai. Ja man. Srana malop chillen, maar nooit al lang aan sanji. Unu in coronity ko kan giwan fi balki gewoon van tu balki. Door. Maar gros info to. E fa ban biri in wedring en elke. Om stoppen mentaliteit ook toe aan de ene kant lekker maar ulop chillen. Met daar drie Hennessy. Je drink cognac of je drink Heineken, dan je een bluffje of je drink Hennessy. Maar mi abis masang eigenlijk moet vinden maar negide. Maar je kan strate compleet moet niet mangis maar na zo goed libi in sranam. Draai aan uw parboto dat je chef aan het doen. Samen tak ja zo na kopie ko forum. Mina rude boy, mina bad boy. Mi working here sranang. Mina unfishable. Simon stekje big up hier, hè? Doe je roken naar boven, tak ik ba? Mi dei baka, mi snap je si. If I'm going left tire open nude, akka? Ja. Amati catch it bang? Ja. If I'm going left nude ki Simons. Fesu chelo kabigi chele. Wat nude walo mas kerik ba? Mi sabi? Drama nude. Ange ede. Wa igo plekte man. Na pagara estafette. Dan no pamper mo bai. Dem team was score 5. Dat je kon stress me. Hey. Ano misschien even go chillen. Maar no stress abeleid van vrouw. No go live. Benny Miranda. Oké. Hoe aan hier, hè? Dit zijn nog bel, hey. Mo. Ja. Happy New Year, Arsenal. Ja. Ook hier lekkere mayan, lekkere pomodoro's. Daarvoor op Sayari. Jullie zijn van die keer hier, hè? Ja. Dat u bedina druk de foto ben druk hier, hè? Esse é o meu. Esse é o meu, sabe?